Bereid je maar voor. Jess, dan moet je eerst kalmeren, hoor. Om de wereld voor verder verval te behoeden. Om de mensen van ons volk te kunnen beïnvloeden. Om de kwaadaardigheid van liefde aan te tonen. Om dichter bij de sterren te kunnen komen. Jessie. En Jess. Team Rocket is nog altijd sneller dan het licht. Vecht als een man, of geef je over in zwicht. Pokémon, dat was de eerste manga-serie die in Nederland kwam. Dus dat was best bijzonder, we kenden dat helemaal niet. En die serie die werd toen aangeboden om na te synchroniseren bij Joop Jeten, die inmiddels ook niet meer in leven is, jammer genoeg. Maar daar heb ik heel veel en heel fijn gewerkt in zijn studio. En zij gingen Pokémon uitbreiden, of nasynchroniseren. En dus die rollen moesten gecast en ik was een van de drie acteurs die gevraagd was om een stemtest te doen voor Jessie. Dat moest echt met die hoofdrollen allemaal wel getest en goedgekeurd worden door de firma Pokémon. Ik weet nog dat Beatrice toen de regie deed, Beatrice Sluiter deed de regie voor die voice testen. Die had een bepaald idee over hoe die vrouw moest klinken. Dat was best wel lastig, want ik hoorde eigenlijk iets anders dan dat zij in haar hoofd had. Maar ik probeerde dan haar te volgen en echt mijn best op gedaan. En nou ja, uiteindelijk stemtest gedaan. Ik denk, volgens mij was het helemaal niks. Maar goed, jammer, ik heb het geprobeerd. Wees maar niet bang, jochie. Mag ik jullie even voorstellen? Om de wereld voor verder verval te behoeden. En een week of wat later, een belletje van Loes Kok, van de vrouw van Joop. Ja, en je bent het geworden in Pokémon, Jessie. Van, ik denk, nou leuk, we gaan een seizoentje Pokémon opnemen. En dan hebben we dat ook weer gehad. Klaar is Kees. En toen kwam er nog een seizoen Pokémon. Nou ja, leuk, nog een jaar Pokémon gaan we doen. En toen kwam er nog een jaar en nog een jaar. En na 7 jaar dacht ik, vind ik dit nog wel zo leuk? Vind ik het een keertje wel anders? En Pokémon nieuw gaan altijd. En denk, nou ja, goed, ik pak het wel mee. Ik bedoel, ik zit er nou eenmaal in. Ik ga gewoon Pokémon doen. En nog een jaar en het werd iets minder leuk en nog iets minder leuk. En toen kwam het 10e jaargang en toen dacht ik, eigenlijk is het zoiets grappigs. Het is eigenlijk hartstikke leuk. En toen begon ik het weer leuk te vinden. En vandaar dat ik dus nu in seizoen 19 nog steeds Jessie doe. Jessie. Luister, er is maar één echte koningin en dat ben ik heel toevallig. Dus ik zou maar heel hard oefenen tot jullie blauw zien. Trouwens, die kleur zou jullie echt fantastisch staan. Jessie is gewoon een vrouw met ambities, kleinzerig. Ze wil de beste zijn, de beste gevonden worden. Hè? Wat de kids tegenwoordig wel zeggen, ik wil rijk en beroemd worden. Wat ze ervoor moeten doen, boeit niet. Vooral liefst niks. Rijk en beroemd, nou dat is Jessie, ik wil rijk en beroemd worden. Dat is Jessie. En daar gaat ze voor hele valse dingen doen. En als het rotklusjes zijn, dan moeten vooral James en Mia het oplossen. En dan gaat zij ontzettend mooi met haar zitten wezen. En als dat dan mislukt omdat ze in het water valt, dan is ze woedend. En moeten anderen moeten het dan bekopen. Jessie. Goed, luister naar mijn briljante plan. We hebben die school Magikarp gewoon voor het opscheppen. Dan laten we ze hard trainen en voor je het weet evolueren ze in Gyarados. En met zo'n gigantisch leger van Gyarados zijn we onoverwinnelijk. En dan zijn we 's werelds grootste Pokémon-meesters. Wij worden meesters! Die eerste Jessie die was best wel een beetje onderkoeld. En zoals Beatrice dat dan aan mij overgaf als regisseur toen, dat ik dat moest doen, een beetje onderkoeld, een beetje spannend. Langzaamaan is die Jessie een beetje veranderd in een beetje schreeuwerig. Veel meer, een beetje hysterisch. En dat is de Nederlandse Jessie ook langzaamaan geworden. Dus als die Jessie, zoals ik haar hoor, soms wat rustiger en onderkoelder is, geef ik er toch altijd even een klein beetje dat randje hysterie mee. Gewoon ook omdat ik dat te leuk vind om te doen. Oh, dit is heerlijk! Eten jullie drie altijd zulke lekkere dingen? Ja, Brock maakt elke dag een goede maaltijd. Jij eet toch vast ook altijd goed? Ik kan ook echt heel hysterisch zijn en dan gaat die stem de hoogte en die gaat dan kiksen en zo. Dus die gaat dan alle kanten op. Dan pak ik mijn hele range. Dus dan pak ik en het hoge stukje en het lage stukje. En dan vooral heel erg luid en een vals randje erop en dan hebben we Jessie. Koppen dicht! Wacht maar af! Die Magikarp zullen evolueren en dat zal ons het machtigste trio uit de Team Rocket geschiedenis maken. Misschien heeft ze gelijk. Ja, en weet je, voor alles is een eerste keer. Begrijpen een stelletje Magikarp! Ja!
James werd in het eerste aantal jaren ingesproken door Bram Bart. En Bram Bart was echt een maatje en een superleuke, goede James, waar ik heel veel hou van. Als hij al had ingesproken, dan vroeg ik altijd, Joop, zet het Nederlands maar flink open, want dan had ik zoveel steun aan. Dat is zo fijn om naar hem te luisteren als hij Team Rocket deed. Het is heel erg jammer, maar Bram Bart die is overleden. Dus in dit geval is James vervangen, een andere acteur geworden. En inmiddels ook een maatje, Paul Disbergen. En die doet het ook echt heel erg leuk en heel anders inmiddels. Maar dat is natuurlijk logisch, omdat Team Rocket ook is veranderd. Dus voor hem ook heel goed dat Team Rocket is veranderd. Maar Bram Bart die heeft altijd nog een plekje in mijn hart. Ja, Jessie hier. Vond je dit een leuke video van Stemmen van Toen? Luister dan goed. Dan wil ik dat je hem gaat liken. Je moet reageren. En delen met je vrienden. Want anders weet ik je wel te vinden.